Zo wil Ljouwert Friesland 2018 de festivals en evenementen takom hier zo grien en dwarsom mogelijk maken. En als je het zou besjuggen, is de combinatie tussen beide net eens zo vreemd. Omrin als partner hebben bij Cotté de Haastet is eigenlijk de ideale partner. Het bevat al onze doelstellingen en zij laten ook zien dat ze met relatief weinig geld, want geld gaat niet over de toonbank, maar als bedrijf zet zich volledig in van 2018. En hoe die gearworking tussen beide er dan in de praktijk uitkomt te zien. En wat voor ons heel mooi is, dat Omrin het komend jaar met 150 wagens gaat rondrijden hier in Friesland en ons gewoon laat zien. Maar als je zit nou een bedragje hoor? Nou, eigenlijk geen geld. Nee, het gaat helemaal niet op geld. Dat kan denk ik ook niet. Het is een overheidsorganisatie. Zij doen mee met een aantal projecten als sponsor. Nogmaals, de vrachtwagens worden bestikkerd door hun. Dus voor ons is dat gewoon free publicity. En dat is eigenlijk ook geld.